Voorzitter, het telkens wijzigen van de spelregels veroorzaakt onrust en onzekerheid. Het is dan ook niet voor niets dat de overheid het vertrouwen verliest van een groot deel van de bevolking. Investeerders haken af, de ondernemers geven er de brui aan, burgers zitten in de kou te mokken op de bank. Zelfs Vattenfall zet alle investeringen in zaken warmtenetten in de ijskast. Oorzaak, de plannen van het kabinet om warmtenetten te nationaliseren. Voorzitter, het spijt mij om te zeggen, maar terwijl de problemen zich opstapelen, komt dit college met enkele hilarische voorstellen aan. Ik licht er een paar voorbeelden uit. 1. Het warmtenet Nijmegen-Dukenburg. Het merendeel van de bewoners loopt hier niet warm voor. Zij vrezen overgeleverd te worden aan een energieleverancier. Deze legt dikwijls het warmtenet aan om vervolgens ook de tarieven te bepalen. Dit gecombineerd met het feit dat de warmteprijs op dit moment nog gekoppeld is aan de gasprijs, maakt de aanslag op de huishoudportemonnee compleet. Het college geeft aan dat voor het totale netwerk van ARN naar Dukenburg een publieke identiteit wordt opgericht. Hoe de aandelenverhouding gaat zijn, is nu nog niet duidelijk. Wat wel duidelijk is, is dat Havanna aan de Waal, de gemeente Nijmegen, aandeelhouder wordt. Tja, links is nu eenmaal dol op nationaliseren. Ik geef u op een briefje dat dit de gemeentekas flink gaat spekken. Dit project is gestart in 2018 met als resultaat 0 huizen van het gas af. Sterker nog, 700 huizen worden aangesloten op een warmtenet met als tijdelijke warmtebron aardgas. Dus ook hier wordt net als bij de elektrische auto's de schoorsteen verplaatst. Maar ja, hij is tenminste wel uit zicht. En tijdelijk is vaak de opmaat naar definitief. Denkt u maar aan dat kwartje van Kok. Daar zitten we nog steeds mee.